mensen van Berkelheem en de rest van de aanwezigen, dat wij hier komen. Je weet onderhand wel wie wij zien, dat is AMC, de afhangmiddelencombinatie. Een vereniging van mensen die het gewoon goed met elkaar kunnen vingen. Wij hebben altijd in ons vaandel gehad van het vereniging het Horster dialect. Wij willen ontzettend graag praten in de taal die we eigenlijk allemaal van ogen geleerd hebben. Dus van de generatie voor ons. AMC heet binnenkort het 25-jarig bestaansfeest van die club. En dat willen we eens duchtig gaan vieren. Daarom hebben wij van alles rondom dat feest gepland. En een van die dingen want daar waren we langer mee bezig, die woord die jij ons vroeger allemaal geleerd hebt, die is in een klein woordenboekje uit te brengen, het woordenboekje van het Horster dialect. Een paar mensen uit die vereniging, Jan van Vrijen-Teng, Jo Smits en ikzelf, Cor Kupers, zien wat woord gaan verzamelen. We hebben ze overal weg moeten halen, maar het meeste toch in de café. En daar wordt het gewoon toeven. Wij, geen wet, AMC heeft ook een keurke erbij, dat vanavond daar echt bij welkom is, om dat eens een beetje te ondersteunen. Ook dat keurke, dat zingt Geer in het Horster plat. We hebben het boekje, hadden we ontzettend ingewikkeld kunnen maken, we hadden een echte woordenboek kunnen maken, dat hebben we niet gedaan. We zien eenvoudige jongens, we hebben ook een eenvoudig boekje gemaakt. Kijk, in Venneruit, daar zijn ze er al 15 jaar mee bezig en die hebben nog geen boekje. En wij, sinds eigenlijk 3/4 jaar, en we hebben al een boekje. Het is een boekje, dat kun je gemakkelijk lezen. We hopen dat iedereen er plezier van heeft, die het straks kopen. Er zit nog iets anders bij. Zo'n boekje, dat kost toch een hoop geld. Het moet ook vrij veel kosten. Ho, u hebt er al gezegd, ja, maar dat is niet erg. Want dat geld wat dat meer kost als dat het echt kost, dat gaat allemaal naar een goed doel. Dat is namelijk voor broeder Bouten, die ook uit de AMC komt rijden komen. En voor pater Hai Baltussen, die in de missie ook zit. Dus echt de mensen die die centen die dan overblijven, heel goed kunnen gebruiken. De titel van dat boekje, waar je plat Horster en van alles erom, en we hebben het genoemd, een meis in de thijs. Een meis in de thijs, komt de boete horst ergens, daar wordt er al gauw tegen gezegd, waar komt de van, uit horst, en een meis in de thijs. Nou, wij hebben natuurlijk geen meis in de thijs, maar het gezegde als zodanig, dat wil je wij geer handhaven. Waarom zien we hier vanavond? We zien hier omdat we eigenlijk gedacht hebben, wie biedt nou zo'n boekje aan? Je kunt het wel aan burgemeester Fassol aanbieden, dat komt in de belangstelling, maar hij ook, en hij stiert ook naar ons al tamelijk genoeg in de belangstelling. Daarbij kent hij ook geen Horster. Toen dachten we natuurlijk op eerste plaats aan Berkelheem, waar mensen zitten die ons die woord allemaal geleerd hebben. En daarom dat het eigenlijk logisch wordt, laten we naar Berkelheem een eer betonen aan de generatie voor ons, aan die mensen die ons die woord hebben geleerd, een hulde aan de bejaarde mensen, die het plat dan nog eens echt na kunnen kijken of dat echt wel klopt wat wij er hebben geschreven. Ik heb meneer Van Heijden gevraagd om dat hier te mogen doen. Geer zag hij. En ik heb een overgelaten wie van degene van dat boekje zal weer geboden. Het is symbolisch. Je krijgt dat boekje, je mag het ook houden. Eén boekje. Denk eraan, want er gaat geen één boekje weg. Of daar wordt normaal gesproken voor betaald. En wat overblijft, gaat naar het goede doel. Ik wil vragen aan meneer Van der Heijden om even bekend te maken, zodat dadelijk onze voorzitter van de AMC, dat is Hai Verheijen, die wil dan dat boekje persoonlijk overhandigen. Kunnen corrigeren. Tijn, mag ik vragen of jij hier wil komen? Dat zeg je voetbal. Tijn, moet ik dit boekje overhandigen? Ja, AMC.
En degene die het ook gemaakt hebben, u kunt er mij op stilpeks gaan zitten op de wc, je kunt me een beetje raken. Kan ik best voor het langs doen. Ja, en dan komt ik hier op zeer weg. Ja, merci dan. Oké. We hebben nog niemand gezien nu. We hebben nog niemand gezien, dus... Hier is het, dat is Kijk. O is hier te beurt gevallen in de bukske. We hopen dat je er veel plezier mee hebt, net zoals meneer Van der Heijden heeft gezegd. Och, het is symbolisch voor gans werkelijkheid. En ik zou zeggen, AMC-zangers, zing er nog eens een Horster dialect plat liedje achteraan. Bedankt. Waar ons moeder vroeger zag, vroeger ons leven, dat valt nou in de verdomme nimmer mee. Ze leven anders op de buren bij jouw neven, ja en daarom doe de dan ook maar mee. Ons moeder, ja die zag altijd, met eerlijkheid en vlijt, dat brengde het wietste mij. Want slecht het nooit gedijt. En die mens die in deze tijd heel braaf en eerlijk is en zonder klagen alles likt, met hem ja die het mis. Want in het nou, zo nou in hemd en alles binnengrijt, de schupt het jammer toch het wietst, want ge moet zien gehaald. Waar ons moeder vroeger zag, hoe je moest leven, dat valt nou in de verdomme nimmer mee. Ze leven anders op de buren bij jouw neven, ja en daarom doe ik dan ook maar mee. Als kind wordt er vroeger geleerd, dat leven op deze aard, alleen maar een proef die het wordt. Voor na o zielevaart, en in den toen verlielend hij, verhaarde in de lier, hoe slechter nou, hoe beter straks, bij onze leven hier. Maar nou zeggen ze allemaal, geleft maar hier een keer, en profiteer dat wat je kunt. En straks denkt niemand meer, waar ons moeder vroeger zag, hoe je moest leven, dat valt nou in de verdomme nimmer mee. Ze leven anders op de buren bij jouw neven, ja en daarom doe ik dan ook maar mee. Als er vroeger een kindje kwam, en dat gebeurde duk, beschouwden ze het toen nog als het allergrootst geluk. En ook als het er sober ging, kwam er toch geen klacht. Ze zag de water zuiver zie, door eten er ook acht. Maar als een vrouw nou zwanger is, wanneer dat is geteld, dan is het heel de knak de vraag, of ze een kind wel helpt. Waar ons moeder vroeger zag, hoe je moest leven, dat valt nou in de verdomme nimmer mee. Ze leven anders op de buren bij jouw neven, ja en daarom doe ik dan ook maar mee. Ja en daarom doe ik dan ook maar mee. We hebben de spelling aangehouden van en hij was ook een stekker gehaald. Mijn liedje is